volop simmer waar ik joet, maar er zitten erbij hier en wat hege bewolking en natuurlijk die wat vlagerige wind uit het oosten en noordoosten mooi. Wel die wind die houdt hem joendel, de verwachting. Joen en vannacht staat er gewoon restig waar. Eerst nog wel vrij helder waar, maar er komt staat er gewoon eens even wat meer bewolking en de temperaturen staan over 13 graden. De wind uit het eerste en het eerste mooi en die is zwak of matig. Ja, ik zei al, die houdt hem del. En dan morgen, de zinnen, maar ik bewolking. En de meeste bewolking denk ik toch wel in het oostelijke pad van de provincie. Maar het is nog altijd een volop simmerwaar. Maar simmertemperaturen 20 en 24 graden. Zo in het oosten en het zuidoosten. Ik zou een graadje heger werken als de zinnen er wat langer bij is. En de wind nog altijd nu het noorden, noordoosten mooi. En die is zwak of matig. Ja, en dan terug naar de orendagen. Nou ja, Pinkstermanje, de dag van het keertsen, de dag van het fietsen. Het wordt een dag mooi zinnen, mooi bewolking. Ik wil eens even wat bewolking, maar de zinnen had de oerhoorn. En op een nij die 20 en 24 graden, steeds met 19 of 20 graden in de kustgebieden, 24 graden in het oosten en het zuidoosten. En de wind komt wat meer uit noordelijke richtingen, maar die is zwak of matig, dus net al te sterk. Het fruitsjoch. Op deze waans en toons een oorwaarbeeld. Het wordt al wat koeler. 16 misschien 17 graden, maar soms bij de 16 graden gemiddeld in de provincie. Wol droeg, bewolking, zinnen en de wind wat meer uit het noordwesten waai. We matten manje, Pinkstermanje, maar weer even in het waasje.